Goedenavond, het is zaterdagavond 11 november. U kijkt naar Omroep Zeeland en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Taalvrijwilligers zijn onmisbaar voor de Zeeuwse bibliotheken en taalhuizen. Daarom werden ze vandaag eens goed in het zonnetje gezet en in de Biep in Middelburg getrakteerd op inspirerende lezingen en workshops. Ja, zonder deze mensen zouden al die mensen die hun Nederlands willen verbeteren gewoon deze kans niet krijgen. Mensen die de taal niet voldoende machtig zijn bijvoorbeeld, of mensen die slechte ervaringen hebben met school. En die kunnen hier terecht bij deze mensen om toch nog met hun taal aan de slag te gaan. In Zeeland hebben ongeveer 35.000 volwassenen moeite met lezen en schrijven. Zij kunnen voor hulp aankloppen bij zo'n 300 zeer gemotiveerde taalvrijwilligers. Ik heb soms mensen die voor het eindexamen zitten. Mensen uit Syrië, Irak, Iran, Sudan, Ethiopië. Heel de wereld komt voorbij. Het is best intensief natuurlijk. Je moet je lessen ook goed voorbereiden. Maar dat is niet iets wat ik voor de eerste keer doe, want ik ben gepensioneerd docent. Hoewel in het zonnetje zetten voor deze bescheiden vrijwilligers niet nodig is, wordt de speciale Taalvrijwilligersdag zeer gewaardeerd. Ik vind het wel prettig om te horen dat het ertoe doet wat je doet. Ik vind het een hele leuke dag. Het is echt een verwendag en een feest van herkenning. Een speciale levering vanmorgen in Nieuw-Namen. Daar kreeg carnavalsvereniging De Molle uit handen van de burgemeester een pagadder. De kleine Spaanse soldaatjes staan eigenlijk in de binnenstad van Hulst. Maar dit is een speciale. Celebro is een bijzondere pagadder. Die staat symbool voor het carnaval in Hulst. Vorig jaar mocht hij naar Ossenisse, want die bestonden 33 jaar. En dit jaar staat hij carnaval te vieren bij De Molle. Want De Molle bestaan 55 jaar. En daarom mogen ze een jaar lang passen op hun nieuwe inwoner. Hij ziet er dan misschien al heel mooi uit. Toch krijgt Celebro nog een Nieuw-Naamse touch. Wij zijn hier De Molle, dus het zou wel leuk zijn als de onderkant een molshoopje kan zijn. Maar we gaan er niet te gekke dingen mee doen. Gekke dingen gaan ze wel organiseren tijdens hun jubileum. Want vanaf volgende week start het seizoen vol extra feesten. We zijn er al volop mee bezig, maar er is nog veel te doen. We zijn ook niet met heel veel. We zijn momenteel maar met 9 raadsleden. Dus het is wel eventjes hard werken voor ons allemaal. Ja, dus mensen in de omstreken, als ze nog lid van de Raad van 11 willen worden? Ja, heel graag zelfs. Dit is Cor Ventevogel, 85 jaar oud en daarmee het oudste spelende lid van muziekvereniging Arnhem-Muiden. Deze weken oefent hij vooral voor het aankomend jubileumconcert van zijn club. Die bestaat 125 jaar. En wat bijzonder is, Cor is al 75 jaar lid van deze vereniging. Hij is ermee vergroeid. Ik ben een stuk van het meubilair, ja, wandelend meubilair. Ja. Thuis zit je alleen je bewuste partijtje te spelen. En wanneer je in die vereniging komt, dan heeft een ander een tweede of een derde stem of een tegenmelodie of een ritme, dat wat je thuis niet hebt. Een drummer die erbij zit. En dat komt dan bij elkaar. Dat vind ik gewoon uitdagend, dat je dus mee kan doen. En dat geeft mij binding, ook met de mensen van die vereniging. Ondanks zijn leeftijd blaast hij met gemak de deuntjes weg. Bewijzen voor heeft hij niet, maar dat muziek maken gezond is, gelooft hij wel. Ik voel me wel erg blij en vrolijk en opgewekt als ik dus leuk muziek kan maken. Dus indirect denk ik dat het dus bijdraagt. Me opfleurt en jeugdig houdt, deze oude man. Op 18 november is de grote dag. Dan is het jubileumconcert in het dorpshuis van Arnhem-Muiden. En daarna blijft Cor, zolang het kan, gewoon lekker doorblazen. De patrijzen, kan niet missen, het logo. GPC. Edgar Achterberg uit Vlissingen spaart voetbalshirts van amateurclubs uit heel Zeeland. De verzameling begon bij de club GPC uit Vlissingen, waar zijn zoon voetbalt. En inmiddels heeft hij al 60 shirts bemachtigd en is hij op de helft van zijn collectie. Ik ben zelf verzamelaar. Toen dacht ik van hoe leuk zou het zijn om van je eigen provincie de voetbalshirts te verzamelen van de voetbalclubs. Dus ja, en totaal niet nagedacht hoeveel er eigenlijk wel niet waren. Hè? Want er zijn natuurlijk ook al een hele hoop weg inmiddels. En ja, daar heb ik me eigenlijk wel een klein beetje op verkeken. Hij is nu 2 jaar bezig en wordt vanuit de hele provincie geholpen aan shirtjes. Als mijn zoon moet voetballen, dan ga ik regelmatig mee naar uitwedstrijden. En dan benader ik altijd iemand achter de bar.
Of er is een rommelmarkt op een locatie waar een sportclub zit. En ja, ik heb tot op heden nog nooit een nee gehoord. Edgar reist dan ook de hele provincie door voor zijn verzameling. En er kan maar 1 shirt de allermooiste zijn. Het mooiste shirt moet nog komen, dat is van VC Vlissingen, Houtland. Toen ze betaald speelden. Ik vraag me ook wel eens af van, daar heb je hier natuurlijk iemand in gespeeld. Maar wat zou die meegemaakt hebben? Hè? Schoppen, ik bedoel neergehaald. Ja, er zitten ook dat shirt vertelt een verhaal. En dat maakt het ook mooi. Ja, voor mij wel tenminste. De wind is gedraaid en dat was duidelijk goed nieuws voor het weerbeeld. Er waren mooie en ook wel brede opklaringen bij uiteindelijk een graad of 10. Maar er waren ook zeeluchten en verspreid kwamen een paar buien van het water. En in de heldere lucht waren langs de stapelwolken ook de lichtbundels die in het weer bekend staan als een Jacobsladder. Die zullen er morgenochtend niet zijn, want dan is er maar weinig bewolking of er is mist, want het wordt vannacht bijna windstil. Mistbanken kunnen trouwens al in de avond ontstaan of anders nog in de ochtend. Minimumtemperatuur vannacht van 2 tot 5 graden. Verder is het morgen een kalme dag met een zwakke tot matige zuidoostenwind in de middag. Lokaal een hardnekkige mistbank, maar vooral opklaringen. Morgen en avond is het bewolkt en gaandeweg de avond is er kans op wat regen. Maximumtemperatuur morgen rond 9 graden. Dan de eerste helft van de volgende week. Dat is dan toch weer wisselvallig met een matige tot krachtige wind uit zuidwest of west. Regelmatig wat regen of een bui. En de middagtemperaturen gaan daarbij omhoog tot ongeveer 12 graden. Tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht. Zometeen ben ik nog bij u terug met Zeeland de Week. Het overzicht van deze week van het Zeeuwse nieuws. Dus heel graag tot zometeen.